is zo man, ons nog nooit weg man. Als Team Young op je bos man. Kijk hier, als ze voor ons wat krijgen, boekers man. In Dino weer. One, two. Zij moet mij likken, voel mijn numbers, balai boer ik als een Team Young. Nou auto one, nou op je borst, nou kijk je laat die niveau wou koos. Nou ik is Aurora Mapuza, nou laat het weer gaat. Nou gaat mijn music tot en waar ik gaat aan. Nou gaat aan, tot waar ik gaat aan, jee. Ik kan niet floppy, kijk je, ik kan als een rapper. Ik kan niet stoppie, maar ik kan als een top, nah. Ik kan niet floppy, maar ik kan als een top, wow. Die dangen wat ons doen nou buiten kan nou. Die dangen wat ons aanvang, kijk je uit als rappers boeta. Zij sê maar ik kan hallo aan die ronde van goede broer. Maar ik was op mijn eigen Team Young aan mijn rechterkant nou. Was al mijn broers zat bij Alaisa. Nou kind van mij, ik kan jou wijs hoe makkers op een stijl staan. Nou krijg me lyrics en je kop, zij weet ik kan niet rappie. Zij sê maar ik kan niet rappie, kijk nou wat ik rap nou. Ik rap je goed en wat nou kom. Ik heb daar niet van vocals gekrijg. Die vocals wat ons krijgt, nou kijk je goed te schrijven af, ja. Die als het goed zei ja om lekker dingen te doen voor ons. Van onze mensen wat zo lekker party, die is voor jou. Het is een party tijd, nou gooi je body. Nou kijk je uit, zo kijk je uit, zo stop nou die is ik. Zij hoor van ik kan en rap, zij zien dat ik is aan. Nou ik stop, nou kijk je met mijn nieuwe vocals af, ja. Nou vat me weg.